goede vriendin van mij die, ja, die zoekt zaad. En dan kom je al gauw bij die dekhengst van Groenendijk uit, laten we eerlijk zijn. Ik weet niet, in de volksmond wordt het ook wel het witte goud uit Rotterdam genoemd. Ik ben natuurlijk gewoon ook bang. Ten eerste ben ik bang dat ik jaloers word op mijn eigen kinderen. Weet je wel, dat zo'n kind dan alles is wat ik niet ben. Weet je wel, lekkere blonde krullen, overal kunnen slapen, seksueel wel actief. Zou ik het niet verliezen? Dat lijkt me het allerergst, dat je afscheid moet nemen van zo'n kind. Jochie in een schoenendoos. Jij weet nog niet al dood. Die blonde krullenbol van jou verandert in dit rare hoofd van mij. Nou, wees maar blij. Ha? Tabby nou, gedaan? Tabby nou, WML? Tabby nou, leuke scheid, hè? Wat maakt een man een man? Ik zeg ja, Frans. Ik zeg, het is mijn possie niet, mijn possie niet. Ik zeg, je zeg je maar over de possie. Hé, het is mijn possie ook niet, Frans. Of mijn klauwen erom te verwedden. Jij gaat hier godvergenomen de week van je leven hebben, jongen. Oh, man, houd toch op, jongen. Wat vind jij lekker? Wat vind jij nou lekker? Zeg jij nou wat je lekker vindt? Ik zeg, ja. Ik zeg, ben echt geland, een chocomelletje. Ben ik al hartstikke blij. Ja. Loop gerust een stukje mee. Een uur, een dag, een mensenleven. Want ik sluit je in mijn hart nog voor het einde van de straat. Oh. Kan niet meer denken. Oh. Mijn mandje zit vol. Maar het kan nog altijd erger. Ik zie iemand de laatste tijd. Ik snap ook wel dat het een beetje gek is om deze lichtsterkte te verkondigen. Beter wordt het niet. Mooi.